zijn op dit moment op het terrein van de Expo Noordoost-Friesland. Dat evenement dat gaat plaatsvinden vanaf volgende week donderdag. En volgende week donderdag dan hopen we dat hier rond de 8 tenten staan. Op dit moment zijn ze met de tweede tent bezig. Was het in het begin nog een beetje lauw met de aanmeldingen. We zijn natuurlijk vanaf januari 2011 al begonnen met de voorbereidingen. Ja, het staat nu als een huis. Meer dan 145 aanmeldingen op dit moment. De doelgroep is bedrijven voor bedrijven en bedrijven naar de consument. Dus het is eigenlijk voor iedereen. Er wordt een heel breed aanbod getoond van producten, zowel voor de zakelijke markt als voor de consument. Ik hou me voornamelijk bezig met marketing en communicatie. Met name persgerelateerd. Dus persberichten schrijven, media te woord staan en zorgen dat we ook op social media gebied met Expo Noordoost-Friesland goed in de kijker zijn. En social media, dan doe ik met name op Twitter. We hebben voor het eerst in de Expo-geschiedenis een Twitter-account en die wordt nu al door meer dan 300 followers gevolgd. Men komt hier zonder meer natuurlijk voor de standhouders om te zien wat men allemaal te koop heeft. Daarnaast is er heel veel entertainment, er is muziek, er zijn shows, er is dans, er is wat voor de kleintjes, wat voor elk wat wil. Het is gewoon een groot evenement. Niet alleen een kale beurs waar bedrijven zich presenteren, maar gewoon een evenement. Leuk om naartoe te gaan. Kom naar Expo Noordoost-Friesland. We hebben hier meer dan 140 deelnemers, 140 bedrijven die hier zich promoten. Je kunt hier van beauty salon tot bouwbedrijf, verzekeraar kun je hier vinden. En daarnaast hebben we natuurlijk een wervelend entertainmentprogramma met live muziekoptredens, live dansshows, lifestyle shows. Ook aan de innerlijke mensen wordt gedacht. Eten, drinken, alles is hier te krijgen. Kom een gezellige dag maken van 6 tot en met 9 oktober in Dokkum.